Wat moet er nou? Sta nu godverdamme met de cameraman. Wat wil er nou? Lekker te grap, man. Ik heb het gehoord. Morgen is de eerste tekstscène. Nou, ik heb gelukkig maar heel weinig tekst. Ja, morgen is een hele zware dag. Ik heb maar één zinnetje tekst en het is we kennen elkaar pas net. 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 Ja, dat vind ik misschien wel even leuk. Ja. Ik vind alles even eng. Gewoon die enorme nervositeit. Gisteren ook kon weer niet slapen en dan zit je te malen. En als het maar goed gaat. En ik zou heel graag hebben dat het erop stond nu. Vanaf morgen gaan we beginnen met filmen. Dus ik sta echt helemaal strak. Ik zit van binnen ik echt helemaal zo. Wat doe jij hier? Wat doe jij hier? Ja, gewoon voor ik film zo, maar jij doet ook mee. Je doet gewoon theater, toch? Hé, hey, box. Jij ook figuratie? Box. Die hele lijf, ik heb zo'n zin om nu die jongen te zijn. En dat kan eigenlijk alleen maar als je de make-up stoel uitkomt met je kleren aan. Niggas wanna take care of these hoes. Niggas wanna control these hoes. You can't control these bitches. These is independent bitches these years. You can't understand this shit. Ja, heel spannend, want als ik één keer fout naar hem kijk, dan heb je als kijker, oh ja, daar komt hij binnen en hij gaat hem nu nemen. En dat is wel heel spannend, dan zit je bijna op het einde van de film aan. Ja. Als je mij echt wil aanraken, dan ben je echt een lul. Als je dichterbij dan dit komt, dan heb je me te pakken. Opgesodemieterd, allebei. En actie. Ik mis je zo. Het gaat over een groep criminelen, een soort van bende. En wat er gebeurt is Stan Meijer, dat ben ik. Ik ben een beetje een rijke luiskindje, alleen heel eenzaam. Ik ben zo'n jongen die niet meer naar school toe gaat, maar niet echt vrienden heeft. En hij ontmoet mij en ik zit in een fout circuit. Hoe heet je eigenlijk? Stan Meijer. Van die tandartsmeijer. Het is een film en die gaat over seriematig excessief geweld onder jongeren. Zo heb ik dat uit mijn hoofd geleerd. Ik wil eigenlijk zo weinig mogelijk over de film zeggen, omdat het verhaal op zich... ik denk dat het belangrijkste is dat het om de vriendschap gaat. Het gaat om een vriendschap van 4 mensen, 3 jongens en een meisje. In die vriendschap gaat het over vertrouwen en loyaliteit. En dat gaat heel erg mis. Je had Stan niet moeten zien gaan, joh. Volledig las op die kop. Mike! Nee, het gaat over vriendschap, maar ik vind dat echt zo'n kreet zo. Als ze dan een recensie schrijft, dan gaat het over innerlijke verscheurdheid of de liefde of de vriendschap tussen 2 dingen. Dat is een beetje van die cliché-taal, maar daar gaat het wel over. Jij en ik, Stanny. Samen. Dus waar het in essentie over gaat is een bende, maar die slaan gewoon volledig door. Ze gaan van God los. Michael! Ik wil dit vertellen, echt. Opgesodemieterd, allebei. We kunnen erover praten, hè? Nee, ik wil jou hier nooit meer zien. Nooit meer.
het is altijd heel moeilijk om te zeggen over hoe je eigen scène gaat, vind ik. Mijn eerste zin? Ik geloof wel oké. We kennen elkaar pas net. Ja, ik ben blij dat het erop zit, zo, de eerste dag. Ik heb wel een goed gevoel, alles voelde heel oké. Dus op zich ben ik tevreden, maar het wordt spannend. Ja, het gaat goed komen, maar het is gewoon een beetje spelen, oefenen. Oefenen, ik bedoel zoeken. Ik voel me heel erg opgelucht. Het was echt... ja, het was mijn eerste dag. Het is een hele zware scène. Echt een hele zware scène, vond ik. Ja. Nou, ik heb eigenlijk vanaf een uurtje, na de lunch alleen maar staan huilen tot 4:30. Tenminste, dat gevoel steeds maar oproepen. En dat alleen maar... En als dat dan zo'n dag voorbij is, denk ik, even een beetje koffie, lekker mijn gezicht schoonmaken en dan... ja, even een druk van de ketel. We gaan van God los. Nu hebben we 5 dagen gerepeteerd. Maar we hebben een paar maanden terug, zijn we ook al een week bij elkaar geweest. Een repetitiedag gaat als volgt. Het is eerst voornamelijk even koffie drinken. Toen hebben we een cd, hele foute cd, hebben we heel hard aangezet. Zijn we met z'n allen gaan dansen. Even met z'n allen naar de discotheek. We zijn eigenlijk wel met 3 haantjes, inderdaad. Het is wel zo. Maar ik kan er wat van. Het zijn gewoon mannetjes. Ja, dat klopt. Ik vind het wel heel fijn als je gewoon iemand met een hoge energie die altijd hetzelfde soort van grapjes en humor een beetje aankutten. Zo. Dat is wel goed voor de positieve energie. Kom maar buiten. Goddamme. Kijk maar. En dan ga je scène voor scène in de chronologie van het script pak je aan. En dan ga je teksten lezen eerst. En dan ga je dat spelen, improviseren. En dan denk je misschien, nou god, die teksten moeten weg. Of er moeten andere woorden gezegd worden. En dan ga je dus zoeken naar de ingangen voor jouw personage, zeg maar. Daarom zat je... Jezus, Dan, wat is er binnen gebeurd? Dan, ik heb daar in die auto gezeten. Ik zat daar in de auto. Oké. Het was een ongeluk. Jongen, als we nog een beetje opschieten, halen de hoofdvelm nog. Als we opschieten, halen nog net de hoofdvelm, hè? Mike. Hey, Mike. Wat ga je doen, Ik Anna? zie jullie straks nog wel. Ik zie jullie straks nog. Anna, wacht nou even, Anna. Er was een script. Het pre-productiescript, zoals dat zo mooi heette. En wij zijn toen, naar aanleiding van de scènes die daar aangegeven stonden, zijn we gaan improviseren. En op basis van die improvisaties is het uiteindelijke script geschreven. Dus het komt ontzettend uit onszelf. En dus uit de personages. En ik denk dat dat het hele sterke is aan deze film. Sta je te kijken, joh. Dit lijkt. Het gaat heel goed. Ik voel steeds meer mijn alles zitten. 3 years of tough luck. 44 skulls buried in the ground. Crawling down through the muck. Oh yeah. We zijn nu in de locatie van het Turkse koffiehuis. Johnny don't like the teacher. Zaandam, geloof ik. Nee, Zaandam. Venlo. Limburg. Zaandam. Oh yeah. Het samenwerken met Tigo is te gek. Oké, en dan Pieter, dan komen we eens uit de auto en dan is het... Jij en ik. Wij doen alles samen. We beginnen nu een soort van ding te krijgen dat we op hetzelfde moment
dezelfde gedachten of dingen zeggen. We lopen de hele dag te improviseren. Jij en ik samen tegen de rest van de wereld. Als je dat soort dingen met iemand hebt, dan gaat het goed, geloof ik. Ja, ze stappen in. Ze hebben een discussie in de auto over... Michael denkt dat er iets heel ergs gebeurd is binnen. Ze zijn aan de kant gezet, vindt hij. Dan heeft het niet in de gaten. Dan krijgen ze ruzie over. Uiteindelijk wordt die ruzie persoonlijk. Dan stapt uit en de auto scheurt weg. Kabels! Oh, die zit er toch al in. Dat was ik zelf. Sorry. Jezus. Even door. Kom op. Het is mijn vader dus niet. Dat weten we nou ook wel weer, omdat je echte vader niks van je wilde weten. Jank het. In het begin moet je echt zoeken naar waar je zit. Waar je gevoel zit en hoe je je voelt in de film. En nu is het echt helemaal mijn eigen. Sorry dat ik zit er ook hoor, maar we zijn net klaar met eten namelijk. Hoe gaat het met Stan? Ja, heel goed. Met Eggy spelen is heel fijn, maar dat wisten we al. We lopen wel de hele tijd te doen alsof we elkaar haten. Uit mijn aura! De acteur! Je zuigt energie, Tigo! En de figuratie! De acteur. Echt een acteur, hè? Kijk, figuratie is daar niet tussen. Oh nee. Ah ja. Articuleren met je pratende kut! Wat zei je nou? Wat zei je nou? De eerste scène die we gaan doen is de scène dat ik voor het eerst de Turkse maffia zie. De Osman. Het is de grote maffiabaas, zeg maar. Dat is zeker leuk. Ga je nou ook op de film als ik hier bijna in mijn naam sta? Kijk, de scène begint met 10 seconden gewoon stilte. Dan begin jij op een gegeven moment, na een seconde of 10, begin jij je eerste tekst. Sözünün eri olan adam. Sözünün eri olan bir adamdı. Wij zijn geloof ik wel... Toe aan een boekenbon, want ik heb nog niet één boekenbon gehad. 4, 5 dagen. We hebben nog geen boekenbon, geen cd-bon gehad, meneer de regisseur. We moeten dingen doen, we moeten dingen zeggen die we niet willen zeggen. Doen alsof we van school komen. Doen alsof we met Turken praten. Die komen nu binnen. We volgen jullie gewoon een paar dagen en... Hou graag lang! Komen hier even zitten. Morgen hebben wij de schietscènes van mij in de film. Dit zijn er een aantal. Tenminste, in ieder geval de schietscènes die hier bij de koffieshop zich afspelen. En ik heb een gesprek hier met de grote maffia-Turk. En dat bevalt me niet op het moment dat ik de deur uitloop. En dan, Uiteindelijk wordt het een gigantische schietpartij morgen. ik schiet de ramen eruit, ik schiet een aantal mensen dood. Ja. Dat gaan we morgen allemaal filmen. Ja, ik vind dat wel kicken. Gewelddadige scènes. Nico, 10 voordat je binnenkomt. Maak je kapot. Maak je ook kapot. Gelukkig zijn dit schietscènes waarin ik heel veel kan spelen. Want het is niet alleen maar van... Wat? Nee! Het is echt die jongen die loopt gewoon helemaal te freaken en vanuit. Dus je mag spelend schieten. En dat vind ik wel leuker dan alleen maar mafkees spelen. De tering voor je. En voor jou ook kaftan. De tering voor je. En ook voor jou kaftan. Ik maak dat kapot. En dan wordt jou ook kapot. Scaring the nation with their guns and ammunition. Police have thieves in the street. Ik schiet met losse vlotters. Je schiet met losse vlotters. Dat zijn dit soort patronen.
En wij noemen dat knalpatronen. Er komt dus niks uit. Maar in principe, jij zal weinig last hebben van die hulzen die eruit vliegen. Want je staat toch zo te schieten. Ik denk dat dat een mooie beweging is. Ja, en ik richt hem en bam, bam, bam. Gewoon gaan. Ja. Dat is geen echt. Jammer. Gunfiring! Niet schrikken! En dan kan je doorschieten. Ja, goed. Het stelt helemaal niks voor. Geloof ik tegen 10. We zijn nog een uurtje 6, 7 bezig. Ja, film is wel, vind ik, het mooiste wat je kan doen als acteur. Je maakt het begin, midden en eind. Je draait het wel niet chronologisch. Het gaat wel steeds, dan draai je scène 101, dan scène 24. Maar in mijn hoofd is het hele verhaal van God los is al helemaal, dat heb ik al helemaal gespeeld ook al. Het zag er mooi uit. Je mag het wel proberen, maar misschien ook niet hoor. Maar ik ben eigenlijk nooit tevreden. Oh, leuk. Veel. Spannend, spannend. Jij probeert net te doen alsof je niet ziet dat zij net doet dat ze het leuk vindt. Hé man, vette commode. Ja, die vette commode. Vandaag, dit is het huis van Michael en Anna. Dus waar Michael op een gegeven moment gaat hij samenwonen met Anna. Dus ja, zo moet je het zeggen, hij gaat echt samenwonen met haar. Zwaar. En die scènes die zich allemaal in het huis afspelen, die doen we de komende 3 dagen. En vandaag beginnen we met vaak de scène dat zij voor het eerst de eerste keer binnenkomt in haar nieuwe huis. Vat cool hè? Vat cool hè? Hij heeft mij overtuigd om bij hem te gaan wonen. Hij heeft een huisje gehuurd of gekocht en dat helemaal ingericht voor mij. En dat laat hij mij nu vol trots zien. Waar ik hier eigenlijk niet wil zijn. Ik heb er moeite mee om mijn ouderlijk huis te verlaten. Nou? Dat is nog niet alles hè? Hier, kom. Dat is mooi. Heel vaak doen we dat in de film. Kijk op mijn silhouet, jullie twee. Een raaier heet dat. Een stelletje, zeg maar, creatieve vakmensen hebben staan. Hè? Crea, jullie zijn echt crea. Echt crea. Echt jongen, hè? Heb je iets En wij gedaan doen van maar wat. filmschool, hè? Heet dat? Hé, Brad Pitt. Oh, is er. Helemaal is er. Geen idee, man. Pieter is de enige regisseur die ook echt geslagen mag worden. Net zoals in Jackass. Dames en heren. Houd je bek en lig stil! Beuken. Wat, godverdomme, iets over gedaan. Ik ga nu iets zeggen wat niet negatief opgevat moet worden, maar ik zou blij zijn als het eind maart is. Dat je klaar bent. Ik heb zo'n moeite altijd met die verantwoordelijkheid. En dat ik denk van, oh, dan kan er nog van alles misgaan door mijn schuld of zo, weet je wel. Jeroen Krabbe zei me dat dat pas na de 20e film weggaat. Die onzekerheid en die zenuwen. Dus dan mag ik nog wel eventjes. Mag ik nog wel even hier in Nederland 20 films draaien, als je dat redt? Lopen nou, mafkees! Godverdomme! Michael had gelijk. Ik ken je niet eens, man. Wie ben je, man? Houden en niet zo schreeuwen hier. Moe houden. Wat hem gebeurde, zou mij ook gebeuren. We gaan
gaan zo meteen draaien. We zitten echt alweer helemaal aan het einde van de film. We gaan zo meteen draaien dat wij ons huis uitkomen, ons appartement. En dan dat we op straat in de auto stappen en op weg gaan naar de plek des onheils, zeg maar. Ja, Jezus, zo. Mensen hebben ook geen verdraagzaamheid ten opzichte van elkaar. Hé, dat was niet mijn wagen, hè? There's this girl, I don't know, comes by every year or so. And if I get the mail before my mom does, then I'll stay out of trouble. She'll change every year, even pretty without beer. She doesn't care about my hair, my car, my tiny pee-pee in the mirror. She's finally here. She comes one time a year, claiming all I care. Ben je buiten je tegenwoordig wat meer serieus met hoort aan? Hier, kijk aan. Ja, kom op, het is de enige manier om ongezien de stad uit te komen. Ach jongens, hè. Ik bedoel, het is een vak. Waar zijn we nu? Wat een kutvraag. We zijn ergens in de buurt van Rotterdam. Op een landgoed zijn we. Ik weet niet hoe dit dorp heet. Ik heb vanavond een man of 5, 6 die we afmaken. Alle moorden gebeuren nu. Dit is gewoon de nacht waarin alleen maar moordpartijen zijn. Een stuk of 5 moordpartijen. De meest gruwelijke dingen gebeuren. Zetten! We hadden ons werk kennelijk goed gedaan. Want Osman had nog wel meer klusjes. Even kijken. Het is nu 11 uur. We moeten nog tot 1 uur of 6, schat ik. En we moeten nog 4 dagen ongeveer. Heel dubbel. Dat het nu het einde van de productie gaat worden zo over een paar dagen. Ik heb ontzettend fijn gewerkt. Ik heb ontzettend mooie dingen kunnen maken, hoop ik. En dat het er ook heel mooi uitziet. Het is een heel dubbel gevoel. Ja, heftig. Het gaat allemaal als een speer. Het is gewoon trek leggen, scène doen en erop knallen. Dat je begint aan zo'n productie en denk je, oh, het duurt nog hartstikke lang en het zal een heftige periode worden. En dan alsof het een week geleden is, nu is het alweer klaar. Gewoon heftig is het geweest. Maar het is raar om elkaar te gaan missen en Michael los te laten, ook mijn rol. Het was wel een heel mooi karakter en tot nu toe mijn mooiste karakter dat ik mogen spelen. Dus. En ik hoop gewoon dat het een fantastische film wordt, want er is met zoveel passie aan gewerkt en iedereen heeft zo hard zijn best gedaan. Dat ik het heel erg gun. Ik gun het ons, zeg maar, dat die gewoon goed wordt. Maar ik merk gewoon dat we, als we met het groepje zijn, dat er gewoon heel veel energie is. We maken elkaar helemaal gek. En dat is dan buiten de scènes om. Maar in de scènes hou je toch die drive. Ja, bijna alsof je grote pupillen krijgt van elkaar. En door die power krijgt het iets heftigs. Dus die ondersfeer, wat dus in ons drieën zit, die power, ik denk dat dat ook wel in die film blijft. Je hebt gewoon 3 gekken. En ik denk dat dat wel werkt. Dat betekent dat jullie verwijderd worden van de set. Nou, wil ik het ook 1 keer zeggen. Ja, ik sta me even in de neus. Opflikkeren.